Goeiedag iedereen, hier te Sint-Gilles-Waas. Ook nog even hier op mijn fietsroute, de E34 in beeld richting Antwerpen. Dus hier heb je ook wel de mogelijkheid om een stuk te fietsen aan de linkerkant, praktisch naast de snelweg. En dan verder ja, moet je de route vervolgen voor Verrassen. Hè. En dan ook via het station van Beveren heb je de aansluiting van de F4, hè, de F4 fietssnelweg. Ja, die route is wel minder aangenaam met de fiets, veel lawaai. En ook ja, voor de luchtkwaliteit is het wel beter rechtstreeks via de fietssnelwegen F411 en dan eventueel de F4. Dus je kan het hier zien, je hebt dus gewoon een route ernaast. En feitelijk ook voor de voertuigen en dan het fietspad. Het is een soort pechstrook, maar bon, het is wel aangeduid als fietspad. Zo, dat waren even prachtige beelden. Ja, ik ben wel wat ingezoomd. Dus de beelden dat u ziet zijn wel van redelijke afstand. Hè. De voertuigen kunnen mij niet zien. Het is natuurlijk wel van belang voldoende afstand te houden dat je drone niet zichtbaar is voor de wagens. En dan ook hier altijd goed opletten voor de windmolens. Die staan nu wel hier uit. Kan men gewoon er langs vliegen. Anders heb je ook wel die wind die je drone kan meeslepen. Zo, hier ook nog een beeld op Sint-Gilles-Waas van deze kanten.
Even een beeld hier aan het centrale plein. Ja, hier heb je natuurlijk ook wel de deelfietsen van Donkey Republiek. Het volledige Oost-Vlaanderen hier. Ik kan je dus ook rustig komen naar hier met een deelfiets. Nog even de zone. Je zit natuurlijk hier met die splitsing dus van de E34 tussen het gedeelte dan ja, naar de Klingen voor Nederland en het gedeelte hier van Sint-Gilles-Waas. Daarmee ook een interessante fietssnelweg. Kan je dus gewoon onder de brug. Heb je een snelle verbinding. Zie, daar is er een windmolen die aanstaat, dus altijd bijzonder goed opletten. Want de wind kan het toestel meezuigen. Zo, beste mensen, was even een blik op Sint-Gilles-Waas met de E34 ernaast. Bijzonder veel lawaai. Het voordeel ook van te wonen in Zeeuws-Vlaanderen, de rust.